Wat is aan die leeuws? Nee, hoe kan ons dit doen die leeuw, man? Jere, kijk hier zo. Die zijn een bok in top. Wat? Die patten maar ze poes aan, man. Just push me upside. Huh? Just push me upside. Just push you outside. Yeah, yes. Wait, stay there. Rumba. Yes, we're doing this car, yeah. Every day they lay people in this car. Oh. So you okay to help me, eh? Somebody passed away, we just need to put him inside. Oh, someone passed away, is there inside? Yeah. So in there, in a box? No, not in the box, just so. Can you help me? You have gloves? Gloves? You don't need gloves. It's fine. The only thing that you need to be worried about, sometimes there is bad spirits. You know people that die, they can't rest. So if you do see any bad spirits or something, don't let it touch you, because when it touches you, it goes into your body and then you evaporate. But you close everything? Yeah, you evaporate, yeah. So are you okay to help me? If you can't do it, it's fine. I can get somebody else. Yeah, because it's first time to touch it. From where are you? From Malawi. Malawi? Yeah. She's getting angry now. That one passed away 5 weeks ago. Don't let it touch you just now. Don't let it touch you. Don't let it touch you. Don't let it touch you. Don't look in his eyes as well. It's a ghost. It's a ghost. Hey! Shit. Don't let it touch you. Don't let it touch you. It's on lockdown now because of the thing. Oh. Say rumba. Say rumba. Say rumba. Rumba. Yeah. Rumba. Rumba. Oh my goodness, it's entering your body. And say Wait, stay there. Rumba. Don't come to the front. Other one come out here. That one is more evil. Just push me upside. Huh? Just push me upside. Just push you outside. Yeah, yes. Rumba. Push you outside. Rumba. Say rumba, it's going. It's gone. You came with spirits in here. What's your Mama? There's clothes there for you in the boot. Yes, clothes for you in the boot. You want it? Clothes, some old clothes for the baby and for the kids. Yeah, we did. Yeah, take it there in the boot. Open. Open the boot. Open. At the bottom there. Are you complete? Dit moes eruit moes. Ja. Huh? Is dat rustig? Ons lijkt twee mensen. Ons is een funeral service. Mijn naam is Rumbaba, ne? Rumbaba. Ja. Ne? Twee mensen zitten. Ja. Ik lijk twee mensen. Mijn naam is Rumbaba. Zijn ze niet bang voor twee mensen, ne? No, nogal niet. Bang voor twee mensen. Oké. So ik ga hem inleiden. Hij moet zeggen voor mij helpen met inleiden. En voor me een beetje schoonmaken bij die dingen. Ze kan ze. Het is op bij tijd. Ja, ik heb tijd. Ja. Zolang als je iets eet van mij. Ik heb tijd. Ja. Oké. Nou, oké. Is Rumbaba zijn naam, no? Ja, en het is Kimala. Kimala, oké. Ja. Nou, oké, kijk eens zo. Funeral services. Ja. Nou, wat wil ik gezegd het is, als je enige iets voelt, als het misschien nou in die proces van goed is, ne? Dat is spoeken. Ja. Ne? Ja, als je het spoeken bij die plek waar het nog aan was, boeie. Nee man, als je enige iets voelt, enige iets in jou raakt, moet niet laten het in jou raken. Oké. Anders dan gaat het binnen jou. Ik zie dat ze rasta, ze geloof misschien. Ja, ik geloof nog niet toe, die over moest. Nou, dan moet niet laten het in jou raken. Ik zie nu haar touch aan de ceiling. Ja, nee, ik kon die shit in mijn stuk en dan zit ik op iets te horen. Ja. Ja, nou oké, nou moet niet, als je enige iets hoort of ziet, moet niet aan het gezicht kijken ook. Ja. Ne? Zij weet ons van die, wat doet zij tokolosie goed, ne? Je weet wat is tokolosie? Ik ken wel niet. Ja. Wacht even die ogen. Oké. Nee. Wat is aan die achter? Nee, dat moet niet worden van dat. Pak het aan jou. Jij! Jou! Wat jou?
Wat is aan die leeuws? Nee, leeuw kan me zitten doen, leeuw, man. Jullie kijk hier zo. Die zijn een bok in top. Wacht. Die vat de balk op poes aan, man. Kijk hier. Die oude kan niet, dat is niet oude. Ja, man. Ja, ik lijkt die tang, man. Kijk hier. Uit, man. Kijk hier, wow. Nee, het maar Kijk hier, wow. Meneer Angati. Ja, nee, wat is Kijk hier, relax in de rumba. Rumba. Sinds hij weer gaat hij. Nee, man. Daar gaat hij weer. Nee, man. Kijk hier, alles. Nee, kijk hier. Nou, het is met van mij, ja, kijk het, hij is veiligheid aan je lichaam, man. Die oude dan gevat aan mij. Huh? Hij heeft gevat. Hoe mensen het Ik kan gevat? niet zeggen, ik veiligheid dit, maar hij heeft gevat. Jo. Al wat Nou, doen is. nou. Huh? Gaat het met jou? Nou, hij is alright. Huh? Hij is alright, hoe je reik geskurk. Ik is alright, jong. Jo. Kijk dan gevat aan mij, jongens. Toch je mensen, man. Als je twee mensen, man. Kijk eens wat zo'n choke, man. Nou, die oude moet nog al iets doen. Nou,